Oké, ik wou nog even een update doen voordat we het nieuwe jaar ingaan, 2011. We verwachten in januari de accu's binnen te krijgen, eind januari. Plus de 108 volt lader, de 12 volt lader die komt wat later. En dan komt er nog een BMS voor het laden van de individuele cellen. Alle spullen die we gebruiken zijn terug te vinden in onze webshop, nu of in januari. Nou, ik wou het nu even hebben over de stuurbekrachtigingspomp. Die hebben we gemonteerd. Ja, hij zat eerst, werd hij aangestuurd door een pomp op het blok. Nou, die is komen te vervallen, dus we moesten een elektrische installeren. Dat is deze geworden hier al. Nou, wat we hebben gedaan, we hebben hem gemonteerd. We hebben hier een kastje. En er zit een zekering in. De pomp die gebruikt op zijn piek, ik geloof 65 ampère. Dus wat u hier ziet, is een 65 ampère zekering. In dit kastje. Nou hebben we hier nog een kastje. Er zit ook een reletje in. En wat we hebben gedaan, omdat de pomp zo onwijs veel ampère trekt, hebben we hier al een klein tijdsreletje ingezet die instelbaar is van 1 seconde naar zoveel minuten. Er zit een klein drukknopje, komt er in de auto. Die kun je indrukken. Zodra je hem indrukt, blijft de stuurbekrachtigingspomp een aantal seconden draaien. Nou, dit hebben we gedaan zodat de pomp niet constant hoeft te draaien als we rijden. Het is ook gevaarlijk als je de stuurbekrachtiging, als je te hard rijdt en de stuurbekrachtiging is te licht. Dus in principe als je rijdt, mag je uitstaan. Dus als je het knopje indrukt, zal de stuurbekrachtigingspomp bijvoorbeeld 30 seconden blijven aanstaan, zodat je kan uit- of inparkeren. En zo beperken we het energieverbruik. Nou, dit is even een test. We willen later gaan kijken of we hem op een toerental of een snelheidssignaal kunnen aansturen. We moeten ook even kijken wat praktisch is. Nou, vervolgens hebben we hier al de mazzel dat deze Mercedes zijn eigen vacuümpomp heeft. Normaal als je een blok hebt, zit de stuurbekrachtiging, de rembekrachtiging zit aangesloten op het vacuüm van het blok. Nou, dat vacuüm vervalt, het blok is eruit. Dus er zal een vacuümpomp moeten gemonteerd worden om de rembekrachtiging aan te sturen. Nou, gelukkig zat in deze Mercedes een vacuümpomp. Dus die konden we mooi gebruiken. Nou, ik zit nu even in de auto. Ik wil het even hebben over de kachel. Nou, de kachel die wordt op 2 manieren aangestuurd. We hebben hier 2 knoppen zitten. Een linker en een rechterknop. Daar kun je de temperatuur mee instellen. Nou, waarom laat ik dit zien? Dan moet ik weer even naar voren. Nou kijk, als we hier onder de motorkap kijken, dan kunnen we hier zien dat er 2 leidingen naar de auto toe gaan. Naar binnen toe. Die gaan naar deze 2 apparaatjes hier ook. Nou, wat is dit nou? Dit is het kiezen van de linker of rechter kanaal. Dus als je binnen aan een van de knoppen draait, links of rechts, dan zal hij of meer of minder vloeistof doorlaten naar de radiator die binnen zit voor de verwarming.
En zo kun je regelen of je links of rechts meer warmte wil. Dus hij knijpt hem. Normaal wordt natuurlijk de vloeistofpomp, de koelvloeistofpomp van het blok gebruikt om de vloeistof naar de radiator te pompen en naar een radiator binnen voor de verwarming. Gezien het blok eruit is, hebben we ook geen pomp meer om dit gebeuren aan te sturen. Dus wat u normaal nodig hebt bij een normaal ander ombouwproject is, we moeten een 12 volt pomp installeren. Deze is speciaal voor hoge temperaturen, zo rond de 100 graden. En wat we gaan doen is een elektrisch element. Die zetten we in een bakje met vloeistof met een in- en een uitlaat en een vuldop aan de bovenkant. Dit 12 volt element verwarmt de vloeistof. Die gaan we aansturen met de relais. Wanneer de vloeistof warm genoeg is, stuurt hij het pompje aan en zal hij de vloeistof rond gaan pompen. En zo kunnen we alsnog een verwarming realiseren in de auto. Nou, daarvoor, waarom zeg ik van normaal heeft u zo'n pompje nodig? Nou, deze auto is natuurlijk weer speciaal, want deze heeft er al een. Ik zal het even laten zien. Ik weet niet of het te zien is. Hier ook. Zit de pomp. Nou kunnen we die daar laten zitten. En leidingen leggen naar, kijk, dit is het punt waar hij naartoe moet. Maar dat zou natuurlijk zonde zijn als ik hier al ergens een bakje met een elektrisch element maak. En ik moet het helemaal rond gaan pompen. Dat is allemaal verlies in energie. Dus wat gaan we doen? We gaan deze regelunits, die gaan we zo dicht mogelijk op dit punt hier zetten. Dan komt hier ook het pompje te zitten met een reservaatje. En zo hebben we zo kort mogelijke leiding. En zo min mogelijk verlies in warmte door het rondpompen. Nou, dat was eigenlijk een beetje waar ik het over wou hebben. Nou, wij gaan afsluiten. We zijn na 10 januari zijn we weer open. En we gaan nu lekker vakantie vieren. Ik wens iedereen prettige kerstdagen en een gelukkig nieuwjaar. En ik zou zeggen, tot dan.